Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Hartelijk welkom op vakantiepark Hommelheide hier thuis in Limburg van TV Limburg. En vandaag in het zonnetje half mag ik weer presenteren samen met Wendy. Wendy, goedemiddag. Heb je er zin in? Goedemiddag. Ja, het is een klein wolkje voor de zon gekomen, maar dat gaat helemaal goed komen. En met die zonnige gasten die we hebben, komt dat helemaal goed, hoor. Ja, absoluut. Ik heb de snelste Limburger. Ik hou het bij de sport weer vandaag. Absoluut de snelste Limburger. Volgend jaar hopelijk te bewonderen in de Formule 1 als opvolger van Jos Verstappen. Ik heb het over Robin Freins uit Maastricht. Kijk, en daar kan ik fijn op toevoegen dat ik ook hele snelle artiesten heb vandaag. Althans, ze zien eruit als ware superhelden. Het is een beetje de mannelijke K3. Ik heb het over niemand minder dan Dink. Echte superhelden, hoor. De mannelijke K3. Ja, absoluut. Ik ben benieuwd. En ik heb nog een hele mooie gast vandaag. Dat is namelijk Manon Pelzer, de burgemeester van de gemeente Bergen in Noord-Limburg. Dus daar gaan we zo meteen mee beginnen. Een mooie gemeente, Troven. Absoluut. Veel water, veel bos. In deze tijd mooi vertoeven. Heerlijk. Maar, Maurice, hoe is het gesteld met jouw vlaaienbakken? Het bakken gaat wat minder, het eten lukt voortreffelijk. Dat lukt voortreffelijk. Nou, we hebben natuurlijk een tijdje terug bij de Intratuin gezeten. Mooie locatie ook om de uitzending te maken. Maar buiten dat er allemaal planten en dergelijke voor de tuin te vinden zijn, is er ook van alles te doen voor de kleintjes onder ons, waaronder het vlaaienbakken. We hebben vandaag een kinderworkshop vlaaibakken. Maandelijks komt dat terug. Iedere ene woensdag in de maand geef ik twee series kinderkookworkshops. We doen zoals vandaag vlaaibakken, we doen wel eens iets met barbecuen. We doen wel eens ook koken, want ik heb hier een kookeiland ter beschikking. Met de kookworkshop gebruiken we altijd spullen uit de winkel om zowel de kinderen als de ouders te laten zien hoe we moeten omgaan met de producten die we hier in de winkel verkopen. Goed zo. Spettert het een beetje? Dan moet je gewoon dat eten. Heel even wachten tot het een beetje dikker wordt. Als het wat dikker wordt, dan zetten we hem iets harder. Maar ja, als we dat nou doen, dan zit hier dadelijk alles onder de spetter. Jazeker, de weet al wie het werkt. Altijd proeven. Zit erin. Goed zo. Kijk, eens gewoon rondjes maken. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. Dreamed of paradise, every time she closed her eyes. De kinderen vinden het heel erg leuk. Dat is natuurlijk ook erg hot. Altijd het koken, het bakken. Dus wel dat het dat er steeds meer wordt gedaan. Cause I always see a sunshine that keeps on following me. Not a cloud in the sky, cause you're always right next to me. Vooral mijn passie, absoluut. Ook, zelf doe ik heel veel koken en zo. Dus ik wil het keer overbrengen naar de kinderen. Dus ik hoop ook dat kinderen dat later nog ook weer verder overbrengen. Ja, en is het dan de bedoeling dat ze aan het einde ook nog even gaan proeven? Meestal inderdaad gewoon de kinderen er nog proeven. Wat ze maken nemen ze met een hoes, maar ook gedeeltelijk wordt hier geproefd. En wie zet dat voor de eigen? Als er nog wat overblijft, dan krijgen we ook nog wat. Mooie baan dus. Ja, precies. Niks aan veranderen. Ja, dus buiten de plantjes en dergelijke bij de Intratuin ook het vlaaien bakken. Kunt u ook een beetje vlaai bakken? Ik probeer het liever niet. U probeert het liever niet? Nee, dat is een afrader.
Nou, ik hou het meer wat op andere soorten deeg dan echt op vla. Oké, nou ik zit hier natuurlijk met niemand minder dan Manon Pelser, de burgemeester van de gemeente Bergen in Noord-Limburg. Welkom. Dank u wel. Ja, u bent sinds kort daar burgemeester. Maar je bent vanuit eigenlijk het zuidelijkste puntje zo'n beetje van Limburg naar het noorden vertrokken. Hoe was dat om die overstap te maken? Nou, heel leuk, want dat wat ik in IJsden had, heb ik daar weer gevonden. Een landelijke gemeente met een aantal kernen, waarbij elke kern zijn eigen gezicht heeft. Een hele warme en loyale organisatie. En een hele mooie omgeving, dus ik ben een heel gelukkig mens. Er zijn veel overeenkomsten. Ja, inderdaad. Ja, zijn er ook verschillen? De verschillen zitten voornamelijk in de vorm van het landschap. Maar niet in het hart van de mensen. En qua recreatie en zo dan, zeg maar. U zegt, ja, mooie omgeving en alles. U heeft hele mooie foto's ook meegenomen. Ja. Welke mooie plekjes kunnen we daar vinden? Nou, u kunt om te beginnen naar het Nationale Park de Maasduinen gaan. Een voorbeeld, ja, inderdaad. Onze gemeente is 7 kilometer breed, maar 25 kilometer lang. En het grootste gedeelte is Nationaal Park, dus u kunt er heel mooi wandelen. En normaliter komt u na 3 tot 5 minuten niemand meer tegen. En dan bent u in uw eentje in de natuur. En dat is zeer zeker een mooie gewaarwording. Aan de andere kant hebben wij ook de Maas, met alle vormen van recreatie van dien. Met een mooi terrasje, met een rondvaartboot, met een... ja, ook een pontje naar, ofwel naar Sambeek in Brabant, oftewel naar Blitterswijk. En dat betekent dat daar natuurlijk ook van harte genoten kan worden. Wij kiezen voor recreatie en toerisme, voor wandelen en voor fietsen. Mountainbiken kan bij ons ook heel goed. En in tegenstelling tot Zuid hebben wij weinig heuvels. Dus je kunt lekker fietsen. Vol te houden. Klopt, ja, inderdaad. Stapt u zelf ook regelmatig op de fiets? Aangezien ik nog moet verhuizen, stap ik niet op de fiets op dit moment. Want dat wordt dan een beetje lastig. Dan moet ik 1 keer in Zuid en 1 keer in Noord op de fiets stappen. En heeft u nog een mooie foto meegenomen? Ja. Het Nationale Park heeft sinds kort een nieuw bezoekerscentrum. En voor mensen die ook geïnteresseerd zijn in een stukje scheepvaart. Het is gebouwd in de voormalige sluis, waarin de schepen van de zandwinning van het ene meer naar het andere meer voeren. En u kunt een wandeling door de sluis maken, een wandeling rondom. Het bezoekerscentrum heeft een dak van gras. Maar voor mensen met kinderen raad ik altijd aan om even naar het speelbos te gaan. Dat is een stukje verderop. En dat is een speelgebied midden in het bos, alleen van natuurlijke materialen. Maar ik raad iedereen aan om voor de kinderen wat schone kleren mee te nemen. Want ja, spelen in de... en alles in het zand. Ja, inderdaad. Tijgeren onder bomen door. Met een touwladder de bomen in klimmen enzovoorts aan. Ja, kinderen hoeven niet schoon te blijven als ze zo wat doen. Nee, dat is zeker waar. Bent u zelf vaak in het gebied te vinden? Ik ben er inderdaad regelmatig te vinden. Omdat ik natuurlijk nog bezig ben om ook mijn buren te leren kennen, ben ik er ook met de Duitse buurgemeente geweest om te laten zien wat je van een grindwinningsgebied kunt laten worden. En in Weetsen, waar ook een vliegveld ligt, die zijn ook nog bezig met ontgronden. Dus die waren er heel erg van gecharmeerd. Ja, nou zit er nog een groot gebied waar een hoop mooie natuur te vinden is. Namelijk de Floriade natuurlijk bij u in de buurt. Ja. Daar bent u ook nauw bij betrokken. Ja. Hoe belangrijk is de Floriade voor de gemeente Bergen? Nou, wij proberen toerisme en recreatie te stimuleren, maar wij hebben natuurlijk ook een hele hoop agrarische ondernemers. Dus we staan er met een eigen stand, maar wij promoten ook de Floriade. Niet alleen in onze eigen uitingen, onze raadsleden functioneren ook regelmatig als gids. Maar wij zorgen als de 7 regio-burgemeesters ook voor de ontvangst van ambassadeurs, ministers enzovoort. En wij hopen dat de spin-off en de samenwerking in de regio bewaard zal blijven, ook na het sluiten van de Floriade. Ja, merkt u daar nu al veel van, dat het veel invloed heeft? Nou, de recreatieondernemers in onze gemeente merken wel dat er heel veel bezoekers zijn. En mensen vinden het gebied zo mooi dat ze beloven terug te komen. Ervaring leert dat dat ook binnen 3 à 4 jaar altijd wel gebeurt. Maar ja, bij mij in de buurt, een bed and breakfast, die heeft mensen uit Zweden, uit de Filipijnen, uit Engeland, die eigenlijk vanwege de Floriade in het gebied terechtkomen. Dus ik denk dat wij inderdaad wel goed zorgen dat de regio op de kaart komt. En we hebben nog een aantal business-to-business bijeenkomsten waarin we ook de economische componenten van onze regio proberen te vermarkten en dan wereldwijd. Ja, dan komen er natuurlijk ook veel verschillende landen op af waar u mee te maken heeft.
Hoe zit het met uw talenknobbel? Nou, ik ben heel blij met Google, want die geeft fonetisch heel mooi alles weer. En ik heb vorige week dinsdag op Japans geoefend en vanavond is Thais aan de beurt. En dat lukt wel aardig? Het gaat heel goed. Ik controleer mijn uitspraak wel altijd, maar ik vind het wel zo netjes om mensen in hun eigen taal welkom te heten op het moment dat ze op de groene loper staan. Ja, dat is zeker waar. Ja. En wat betreft vakantie, gaat u dan ook naar andere landen toe of waar viert u vakantie? Dit jaar in Bali. In Bali. Kijk, dus wel een ander land. Ja. En wat geeft u het ultieme vakantiegevoel? Mijn ultieme vakantiegevoel is eigenlijk dat ik gewoon even mijn telefoon niet hoef mee te nemen. Want zoals u weet hebben burgemeesters 7 dagen per week 24 uur dienst voor calamiteiten. En als ik mijn telefoon niet bij me heb ik vakantie. En dan maakt het eigenlijk niet meer uit waar ik ben. Nee, dat is zeker waar. Nou, we hebben natuurlijk in deze vakantie ook met veel sporten te maken. U bent zelf aangesloten geweest bij de stichting Damesvoetbal Parkstad. Ja. Maar sinds dit jaar niet meer. Ja. Waarom heeft u ervoor gekozen om daar toch mee te stoppen? Ik was 10 jaar lang voorzitter geweest. En wij wilden een doorstart maken van het grootste Nederlandse toernooi naar het grootste Europese toernooi. En ik vond dat iemand moest doen van het begin tot het einde. En ik ben ook heel eerlijk erin, als je alle bestuursfuncties 10 jaar invult, hadden we in Nederland nooit een tekort aan bestuursleden. Nee, 10 jaar is lang inderdaad. Dat, ja. En naast het voorzitterschap voor de stichting Damesvoetbal in Parkstad, bent u ook voorzitter van de Limburgse Bond van Tamboerskorpsen. Daar heeft u binnenkort ook een heel groot project mee, toch? Wij hebben inderdaad weer de 2-jaarlijkse Euregio-parade. En dat betekent dat wij dit jaar die in België houden. 2 jaar geleden was die in Nederland. We hebben 25 augustus een aantal workshops. Djembe, salsa, majorettes, noem maar op. Aan de 26e hebben wij een streetparade in de gemeente Lommel in België. Daar doen 37 korpsen aan mee. Dus wie van de show houdt, die is van harte welkom. Maar daarnaast hebben wij ook 52 concerten dwars door de stad verdeeld. Dus als u een of andere muziekvorm heel mooi vindt, het mag ook een mandolineorkest zijn, bent u welkom in Lommel op 26 augustus. Nou, dat klinkt hartstikke mooi. Heeft u zelf veel met het verenigingsleven ook? Ik vind het zo logisch dat je lid bent van een vereniging, dat je lid bent van een sociale kring, dat ik dat van harte stimuleer. Ja, bent u zelf ook sportief aangelegd? De laatste jaren minder, want mijn agenda laat het echt niet toe. Nee? Ja. Maar als we kijken ook naar de Olympische Spelen en zo. Hè, u als burgemeester zit ook echt in een mannenwereld. In de sportwereld wordt ook vaak de nadruk op veelal de mannen gelegd. De vrouwen die moeten toch vaak, lijkt het, net iets harder werken om echt goed naar voren te komen. Hoe ervaart u dat? Ik vind af en toe de beoordeling van vrouwen 130%, de mannen 100%. Dat vind ik wel een keer oneerlijk. Want vrouwen moeten veel harder hun best doen om er te komen. En dan wordt in kranten wel een keer gezegd, zoals vandaag staat, de concurrentiestrijd is minder, die is net hetzelfde. En je gaat toch vaak tegen de heersende golf in. En dan terug naar het vrouwenvoetbal. Ik zie wel dat op het moment dat bezuinigd moet worden in sporten, vrouwen vaak het eerste slachtoffer zijn. Dat vind ik toch in deze tijd niet altijd even eerlijk. Nee, en hoe gaat u in de mannenwereld, zeg maar, hoe zorgt u ervoor dat u niet vergeten wordt? Nou, ik luister dan heel goed naar mijn moeder. En die heeft mijn broer en mij opgevoed onder het motto: iedereen heeft zijn eigen kleur en keuze en geslacht gekregen. En leer er maar mee leven en zorg maar dat je daarmee terechtkomt. Iedereen heeft daar geen keuze in gehad. Dus bewijs jezelf maar. Nou, dat is een hele mooie uitspraak, denk ik, om ook mee af te sluiten. Wij gaan in elk geval nog eventjes naar de volgende artiest toe. Dat is namelijk vandaag een soort mannelijke K3. We hebben het al eerder even genoemd, namelijk de groep Dink. En alle kleine kinderen staan maar even lekker op en gaan lekker meedoen. Hier zijn ze dan voor jullie. Applaus! Chua, chuchua, wow, wow. Chuchua, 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 wow, wow. Chuchua, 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 wow, wow. Chuchua, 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 wow, wow. Op je plaat, strek je armen. Hey! Chuchua, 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 wow, wow. Chuchua, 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 wow, wow. Chuchua, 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 wow, wow. Chuchua, chuchua, chuchua. Komt je weer? Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Hey! Chuchua, chuchua.
choo-choo-ah, choo-choo-ah, wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 Komt ie weer. wow-ah. Op je plaats. Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Vuisten maken. Duimen omhoog. Hey! Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 Komt er weer. wow-wow. Op je plaats. Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Vuisten maken. Duimen omhoog. Duimen omhoog. Schouders op. Hey! Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 Komt ie weer. wow-wow. Op je plaats. Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Vuisten maken. Duimen omhoog. Duimen omhoog. Schouders op. Schouders op. Hoofd omhoog. Hey! Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 Komt er weer. wow-wow. Op je plaats. Op je plaats. Strek je armen. Je armen. Vuisten maken. Vuisten maken. Duimen omhoog. Duimen omhoog. Schouders op. Schouders op. Hoofd omhoog. Hoofd omhoog. En je billen naar achteren. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Op je plaats. Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Vuisten maken. Duimen omhoog. Duimen omhoog. Schouders op. Schouders op. Hoofd omhoog. Hoofd omhoog. Je billen naar achteren. En je voeten naar binnen. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 wow-ah. Choo-choo-ah, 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 Komt de laatste. Op je plaats. Strek je armen. Je armen. Vuisten maken. Duimen omhoog. Duimen omhoog. Schouders op. Schouders op. Hoofd omhoog. Hoofd omhoog. Je billen naar achteren. Je voeten naar binnen. voeten naar binnen. En je tong naar buiten. Choo-choo-ah, choo-choo-ah, wow-wow. Choo-choo-ah, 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 wow. Wow. Applausje voor jezelf. Ja, dit waren de mannen van Dink. Straks hebben we nog een mooi interview met ze en nog veel meer hier in het programma Thuis in Limburg. Maar het is even tijd voor de reclame en we zien jullie zo weer even terug. Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide.